De achterkant is vast, aan de voorkant is een strook los. In het onderste stukje maak ik een 3-strengenvlecht. Met een topsieteel ga ik nu steeds kleine plukjes door de vlecht heen halen. Dit is de eerste variant. Voor de tweede variant maak ik een 3-strengen opvlecht, waarbij ik alleen aan de voorkant plukjes erbij pak. Rechts eronderdoor, links eronderdoor. Rechts pak ik er weer een nieuwe pluk bij en samen gaan ze er onderdoor. Dit is de tweede variant. Met een klein plukje haar en 2 steekspeltjes maak ik er wat lusjes in. Haal een steekspeld door de vlecht en doe daar het plukje haar tussen. Haal de steekspeld weer naar beneden, zodat er lusjes ontstaan. Bedankt voor het kijken en veel plezier ermee!